2024 gaan we starten hier vanavond in De Kroon. Het dak gaat eraf, dat kan ik u beloven. We hebben weer een topprogramma samengesteld, samenwerking met de RAAF en De Kroon. En we hebben ook natuurlijk onze geweldige, fantastische, geef een applaus, onze hoest DJ, DJ Fiasco. Dus het werd weer een fiasco vanavond. Goed, voordat we willen starten, wil ik de Vlaamse met Satan die Oetenwijk voor doorlopen. Daar komen ze. Starten bij de eerste. De stadsvastelandvereniging de Vlaamse zijn in ons jubileumjaar heel graag ingekomen. Nou, de ravinnetjes, maar ook naar de raven. En het spant De Kroon. En dat zien we al. We staan aan de vooravond van vier geweldige dagen. En in een van ons staan twee mannen. Links, Frank, kom even bij mij. Straks de deur. En die rechts van onze stadsprins Stijn. Eerste, en die gaan dinsdagavond het meeste brullen van ons allemaal. Want Frank, hij staat neben mij en al 23 jaar gewoon weer in de vastelavond samen natuurlijk met de Wolf en de prins weer op. Met Frank geen afschietnummer. Ja, ik heb er even een geweldige applaus op ons. Dan kunnen we die 4 dagen ook door. Maar dinsdagavond, dan deden we de platje afzetten om 11 minuten tot 12. En als je de wiebel ziet, we zitten nu al vanaf de Opgenomme op 11 meter van het gemeentehuis plaatsbrengen. En dan wordt er gebruld. En zoals we al het zien. En dan is er klaar is af. En we ook geen brullen. Dinsdagavond, dat is onze jubileumstadsprins. De eerste, ik zeg dat wel. En zijn we brullen gewoon net. Ja, en ik ga een gebroed krijgen van onze stadsprins. De eerste. Hier natuurlijk aandacht. Dank je wel. Goedenavond, Kroon.
meegeluisterd. Ik kan aanspreken met de liedbrug. Het is voor mij uitspreken en we worden hier om de waarheid te laten van de 77 jaar. Daarom krijg ik het de 18e leden van Vriedig opgepakt. Dit jubileum nog een land. Kroon, ah! Dankjewel. Genoeg geboeld. We gaan vastenavond vieren. Vastenavond samen. Ons hele stad komt. Dankjewel, Vlaanderen. Goed gewerkt. We zien ons dadelijk uiteraard nog. Goed. De liedste. Eetcafé De Kroon, vooral hier is het programma. En de eigen persoon wil ik het even voorstellen. Want daar gaat vooral hier de presentatie doen. En daar gaat ervoor zorgen dat de artiesten die we hebben geboekt hier op een goede manier naar verder willen gooien. Ik wil het voorstellen, onze presentator van vanavond, Harry Belang. Oké, nou de geur. Ja, kom. We gaan even de tijd doen. Let's doen de rest. Gewoon naar de geuren. I want to break free. Voor alle feesten van maken hier beloven. I want to break free. I want to break free. Dat is hallo. Dank je. Als je dit niet
maken dit aan de vuuravond van onze vastelavond. Samen met het RAAF komen we hier aftrappen en het sjpant De Kroon. Ik wil het woord hebben, het muzikale woord is een fiasco. En zo meteen komt het terug met een bak aan artiesten. Ze hebben kosten nog minuten gespaard. En het gaat eigenlijk een geweldige oversfeer. Eigenlijk zeer geprezen, want we zijn allemaal, jongens, we zijn binnen. Dus jij moet het niet de gemeente doen, het is niet meer normaal. Ik ga nog nooit, het is de leuk dat ik hier ben. En de woorden zijn mooi, tot zo. Geniet